We gaan praten met Marco Rjaskov en Alexander Gavrilyuk. Eerst Marco, even het 25-jarig jubileum wordt aanstaand weekend gevierd in het Concertgebouw. Is het hele programma al bekend? Nou, ik zal je eerlijk zeggen, het grootste deel van het hele evenement is voor mij verborgen gehouden. Mooi zo. Ik weet de naam van de meeste pianisten, maar er is ook een mystery guest. Ik heb geen idee wie dit is. En wat er gespeeld wordt en door wie, is me helemaal onthouden. En ik ben iemand die altijd alles wil weten, dus ik ben er zeer nerveus over. Heb je er nog wel zin in dan? Nu begin ik er zin in te hebben, want ik maak me zorgen over alles natuurlijk. Ja. En het hele kantoor was al zenuwachtig, maar ik denk dat door mij ze nog veel zenuwachtiger werden. Maar ik heb nu het gevoel dat alles in goede baan is en we kunnen er niets meer aan doen. En het wordt een hele bijzondere avond. Dat zegt ook tegen mij, iedereen tegen mij. Geniet ervan. Ik ga er echt van genieten. Wanneer is iemand een meesterpianist? Je hebt natuurlijk tal van hele goede pianisten over de hele wereld, maar een meesterpianist... Zoveel theorieën. Het moet natuurlijk, over de techniek spreken we dan niet meer. Hè? Want dat is een gegeven. De ene is een grotere virtuoos dan de andere, maar die moet je als basis hebben. Maar je moet natuurlijk een verhaal te vertellen hebben. Je moet echt in de partituren duiken. Je moet een zeker charisma hebben. En je moet het publiek vooral in hun hart raken. Nogmaals, iedereen heeft een grote techniek. Maar als je daar de trappen naar beneden gaat, dan verwacht het publiek ook dat ze een boodschap krijgen. En dat ze ontroerd worden. En na zoveel jaren alle grote pianisten gehoord hebben, ze merken meteen als iemand niet aan die voorwaarden voldoet. Ik wilde je eigenlijk sturen naar een filmpje waar we een paar van die grote pianisten hebben. Ja. Om even met ze kennis te maken. How are you? Good to see you. Hi, Manny. How's life? Nice coat. We can immediately choose a bench also. I think I already prefer the other one. It is warm, it has an aura, and it yet has enough definition. Over een aantal van deze pianisten komen we nog te praten zo, Marco. Maar wat altijd echt tot de verbeelding spreekt is wensenlijstjes van grote artiesten. Je hoort natuurlijk wel eens dat de popmuzikanten het hotel afbreken en allerlei andere vrolijke en rare dingen doen. De meeste pianisten lijken mij keurige mensen allemaal. Ik heb het nog niet eerder meegemaakt in ieder geval. Nee. Maar ze hebben allemaal hun eigenaardigheden. Ja, wat is de eigenaardigheid van je buurman? Alexander. Moeilijk te zeggen. Hij is ongelooflijke harde werker. Het is een natuurtalent. Ja. Trouwens, een van de basis natuurlijk voor die meeste pianisten. Ze moeten wel een grote... Ze moeten wel talent hebben. Uiteraard. Tuurlijk. Maar we vroegen naar een eigenaardigheid, hè? Ja. Dat hij bij een beetje tegenslag niet komt, bijvoorbeeld, is dat een... Nou, ik heb wel verhalen over hem te vertellen. Maar over zijn karakter kan ik alleen maar zeggen dat het een van de makkelijkste is. Ja. Het is een zeer sympathieke jongeman. You understand what I'm saying? Ja, meneer Gavrilyuk zegt, you have an earplug and a translation in your... Right. Ja. Ja, hij is echt een van de gemakkelijkste. Kunt u zich nog herinneren dat hij voor de eerste keer kwam? Dat kan ik me zeer goed herinneren. Dat was een hele bijzondere optreden. Ik had hem trouwens voor het eerst gehoord via een dvd van een live optreden in Miami. En die organisatrice had me dat toegestuurd. Ik had nooit van hem gehoord. Ik viel echt stijl achterover. Hij was toen geloof ik 23. En ik besloot meteen, hij moet in de serie meesterpianisten. We hadden eindelijk een datum gevonden in de grote zaal. En precies 2 weken voor zijn optreden belde zijn vrouw mij op. En ze zei, Marco, I have one good news and one bad news. Ik zei, well... The good news is, Sasha will play. Sasha is Alexander, hè? Ja. Ja. Dus ik dacht, nou ja, dat is toch het belangrijkste als hij komt spelen. The bad news is, he just had an accident why
having some bags. He just had some shopping, and when he closed the door of the car, 2 of his fingers of his right hand came between the door. He went to hospital. It's not broken, it's bruised. Both fingers are getting purple and black. He will probably lose 1 or 2 of his nails. But he will play. He's only playing with his left hand. En ik wist wat voor programma die moest spelen. Waanzinnig moeilijk. Dus ik zei op kantoor, dat is onmogelijk. Elke andere pianist zou hebben afgezegd. Ja. Nou, hij kwam, hij zag en hij overwon. De Trouw zei na zijn optreden, het was het beste debuut van het hele seizoen. Dat zou ervoor pleiten om pianisten voortdurend te martelen. Nou, ik heb wel... Het getuigt natuurlijk van een ongelooflijke mentale kracht. En hij zal misschien straks ook vertellen... dat gaan we nu doen, want Alexander, you were also involved in a car accident when you were 17, I guess. I did. I had a car accident and I was lucky enough to have a 100% recovery. The doctors thought that I will not survive. Although in 1 month I was lucky enough to be back at the piano. And around that time, it was only when I was about 18 years old when I thought differently about music making as a whole, because in a way I think music has a unique way of uniting people on a very deeper, on a deeper emotional and a spiritual way. And I remember once I had incident in Japan when a lady came up after a concert and she had tears in her eyes, and I was very moved. So I asked her what happened, and she said, you know, this is the first time I came out of my house for 4 months. And I said, how so? She said, well, my child passed, and you know, I didn't see any point of going further in life, and I was completely shocked and I didn't know what to say. And then she said, but then I heard a piece of music which in a way communicated to me, and I heard a message from above that told me that life has a lot of beauty to offer, and in a way music gave me the strength to go further. And for me that was in a way a great horizon that opened up of what can music achieve. But just for one moment back to the accident, you were in a coma. Yeah. For how long? A few days. A few days. Yes. And did it change? Did it have any effect on your piano playing afterwards? I'm not sure. Maybe only a positive one. Yeah. Yes. Like what? Like better playing or? Better purpose to play. Right. Yes. I guess well, I felt some sense of responsibility coming back here, and so perhaps it was a big part of it was playing piano. Marco Jasov, kun je nog wat eigenaardigheden van pianisten, want het zijn natuurlijk toch vedettes, noemen waar jij als impresario gedienstig moet opstellen en aan mee moet werken? Dan je moet je altijd gedienstig op... Nou, bijvoorbeeld de keus van een vleugel of de... Ja, dat is natuurlijk... we zagen er net Alfred Brendel en die was altijd berucht dat hij zelf prikte. Elke stemmer werd helemaal gek. En elke pianist die na hem moest spelen, zei... oh god, Alfred heeft zeker hierop gespeeld. Maar we hebben sinds kort een... Leg dat eens uit, want klonk het heel anders als Brendel? Nou ja, hij wilde de klank wat ronder maken, wat zachter. Dus de intonatie moest anders, dus hij ging prikken. En de meeste stemmers durfden er niets aan te zeggen, niets tegen te zeggen natuurlijk. Het was wel Alfred Brendel. Moeten ze trouwens spelen op de vleugel die u voor ze klaar zet? Nou, er komen 2 vleugels op het podium en daar wordt een keus over gemaakt. En meestal op zaterdagavond laat, na het concert. De stemmer Michel Brandtjes is er altijd bij. En dankzij hem hebben we nooit meer problemen gehad. Dus er is geen enkele pianist die zegt, nee, deze vleugels... Dat, Nee, ja, ik heb in het verleden wel met Polini... een heel interessant geval dat hij de piano niet goed genoeg vond. Dus toen zijn we naar de NTR gegaan. Vroeger heette het de NOS. En daar was dacht ik tenminste, een fantastisch instrument. En ik haal hem op bij zijn hotel. Hij komt aan in die studio. Hij speelt 2 toonladders en hij zegt die woorden die ik nooit zal vergeten. C'est une vieille casserole. Dat is een oude koekenpan. Dus ik dacht, nou,
dat gaat ons concert. Maar hij was net zo sportief genoeg om te zeggen, laat hem toch naar Amsterdam komen. Toen heeft hij dus het eerste deel van het concert op de vleugel van het Concertgebouw gespeeld en het tweede deel op die van de VARA. En zijn er ook pianisten die hun eigen instrument meenemen? Ja, we zagen net mijn grote vriend Christian Sielman. Hij was toen heel erg jong, ik ken hem van die tijd trouwens. En hij heeft zo vaak moeten vechten met stemmers en met instrumenten, dat hij zijn eigen instrument achter zijn auto meeneemt. Die soort een paarden, weet je, zo'n... Maar dat is wel anders. Ja, maar een trailer, precies. Maar dan op de juiste temperatuur en op de juiste vochtigheid. En meestal staat hij ook nog achter de stuur. Hij zit achter het stuur. Hij gaat zo van land naar land in Europa. En natuurlijk, in Japan heeft hij een ander instrument meestal. In de Verenigde Staten heeft hij wel eens een instrument moeten laten vervoeren per vliegtuig. En bij de douane moest het helemaal uit elkaar gehaald worden. Nou is Alexander een jonge pianist, hè? Misschien wel de jongste in de nee, niet de de meeste jongste, pianisten. nee. Maar we zagen net ook Earl Wild. Ja, dat is een hele ontroerende en bijzondere herinnering. Ja, ik zie hem daar. 3 weken voor zijn laatste optreden in Europa, hij was bijna 90, kreeg hij een zwaar hartaanval. En ik was toen op vakantie en ik werd gebeld door mijn rechterhand Friso Verschool. Ik denk niet dat hij kan komen. Zijn partner en vriend en producer en hij zelf wilde natuurlijk goed komen, want het was zijn allerlaatste optreden. Dat wisten ze wel op die leeftijd. En ze hebben dus de medicijnen een beetje wat minder sterk gemaakt. Hij kreeg beetje per beetje meer energie. Hij had zijn zicht bijna verloren aan zijn rechteroog. En op een bepaald ogenblik dachten ze, we nemen het risico. En hij kwam dus met een vliegtuig vanuit Ohio naar Philadelphia. Hij moest daar 6 uur wachten. Ja. En ik moest op een dinsdagochtend ophalen. Op een rolstoel. Met die spierwitte haar. En ik dacht, hoe kan deze man in godsnaam spelen? Hij had diezelfde middag 2 interviews. De volgende dag weer 2 interviews. En toen op die woensdag kon hij voor het eerst de vleugel uitproberen in het Concertgebouw. Het ging gewoon niet. Die vingers wilden niet. Donderdag had hij een live optreden bij Nova. Hij speelde de eerste ballade van Chopin. Wonderbaarlijk goed. En 1 stuk dat hij werkelijk niet kon spelen was de Fantaisie Impromptue van Chopin. Vrijdag ging hij weer oefenen in het Concertgebouw. Het ging elke dag ietsje beter. Hij logeerde bij goede vrienden op de Herengracht, die hem echt vertroetelden met een prachtig instrument. En op het moment suprême, dus die zondag, was er inmiddels een schemerlamp met de rechter pedaal op de grond geplaatst, omdat hij nauwelijks kon zien met zijn rechterhand. Nou, en toen begon hij aan het concert. Zijn vriend begeleidde hem aan de arm tot aan de vleugel. Hij kwam uiteraard van beneden aanlopen. Toen begon hij te spelen en toen kwam er een medisch en artistiek wonder. Ik weet, de langzame deel van de sonaat van Beethoven, 10 nummer 3, ging door merg en been. Van zo'n schoonheid. Weet je, iemand van die leeftijd hoeft natuurlijk niks meer te bewijzen. Technisch gezien. Het gaat alleen maar om de muziek. En heeft iedereen diep ontroerd. En het beste stuk was die Fantaisie Impromptue van Chopin. Is ongelooflijk. Ik kon mijn ogen echt niet geloven. En toen beëindigde hij zijn concert met een Mexican Head Dance. Had hij zelf bewerkt. Hij was beroemd om al zijn bewerkingen die hij maakte. Vele andere pianisten zoals Volodos en Kissin speelden zijn bewerkingen. En hij raakte midden in dat stuk volkomen in de war. Hij stopt en hij zei met Texaans accent, well, let's try again. Helemaal goed. Right. Maar toen was het leeg, de batterij. Ja. Hij kon geen toegift meer spelen. Zijn vriend heeft hem weer opgehaald. Ik heb hem de bloemen aangereikt. Hij kon gewoon niet meer. En hij is niet veel later overleden. Nou, hij had nog 2 maanden daarna heeft hij op de dag van zijn 90ste verjaardag een concert gegeven in Carnegie Hall. Ja. Hij wilde toen 2 maanden later naar Chicago om Kissin te beluisteren. Ze kenden elkaar goed. Heeft hij niet meer gehaald, maar hij heeft het nog jaren uitgehouden. Ja. Hij gaf soms een masterclass, had nog wat leerlingen. Ja. En toen kregen we een e-mail van zijn partner en manager dat het voorbij was. We gaan luisteren. Ja, we gaan luisteren. Alexander, when you want to go to the piano, please. De Volodos, de naam is al even gevallen. En hij heeft deze transcriptie gemaakt van de Turkish Mars, de Turkse Mars van Mozart. En wil jij nog 1 keer de naam noemen? Andrei Gavrilyuk.
speelt voor ons de bewerking van de Turkse mars van Mozart, bewerking door Volodos. Thank you so much.